dezelfde nog steeds? Nee, de traffic jam. Ja, dezelfde nog steeds. Oh. Ik weet niet, de vierde, derde, vijfde? We hebben gelukkig wel een podcast gevonden die interessant is, maar ik ben bang dat de reeks met podcast eerder is afgelopen dan wij hier uit de file zijn. Het is inmiddels 3:15 pas, hè? Maar Nederlandse tijd toch al bijna 3:15. Met nog 1,5 uur te gaan.